we gaan nu niet op allerlei plekken, bij allerlei evenementen, grote roadblocks plaatsen. U kent natuurlijk de beelden dat een gek met een vrachtwagen of een busje op een mensenmassa inrijdt. Maar op het moment dat je kiest voor allerlei fysieke beperkingen om dit onmogelijk te maken, ja, dan gaan we Deventer met elkaar ombouwen in een fort. Ja. Waarom laat u het niet afhangen van het evenement? Ik kan me voorstellen dat het ene evenement zich beter leent voor roadblocks dan het andere. Dickens bijvoorbeeld is goed af te sluiten. Er komen vele tienduizenden mensen op af. Ja, maar een avondvierdaagse lopen ook vele duizenden mensen mee. Is daar een mensenleven anders? Nou, noem het allemaal maar op. Dat zijn dilemma's en afwegingen waarvan we hebben gezegd, zolang er geen concrete aanwijzingen zijn dat mensen of dat iemand iets van plan is in Deventer te gaan plegen, of dat Deventer een plek is waar een verhoogd risico zou zijn, ja, dan ga je Deventer ombouwen tot een fort. En dat willen we niet. Als er dan ooit iets gebeurt, zullen er altijd mensen zijn die zeggen, waarom die roadblocks niet? Ja, nee, dat snap ik. En dat is ook de reden waarom we er ook heel transparant over zijn. Dit is de keuze die we met elkaar dan ook maken. En nogmaals, we blijven alert. Ja, mochten er signalen zijn, dan pakken we treffende maatregelen. Maar daar gaan we natuurlijk ook niet de krant mee volschrijven. We doen gewoon de dingen die nodig zijn.